أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tegenwoordig wordt er gesproken over de slag van de gracht. Er werd vermeld dat de ongelovigen van het slagveld waren gevlucht vanwege de storm die 's nachts heeft gewoed. Met betrekking tot de gebeurtenis, nadat de ongelovigen van het slagveld waren gevlucht, is het volgende vastgelegd in de geschiedenis. Wanneer Allah de Almachtige ervoor zorgde dat de legers zich terugtrokken van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, zei hij: in de toekomst zullen we ons tegen de Quraysh keren en zij zullen niet de moed hebben om tegen ons op te trekken. En dit gebeurde werkelijk hierna. De Quraysh hadden niet de moed om de moslims aan te vallen. Zoveel zelfs dat Mekka door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd veroverd. Niettemin, 's ochtends was er geen tegenstander aan de andere kant van de gracht. Iedereen was gevlucht. Hierop stond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de moslims toe om naar huis terug te keren. En dat deden ze allemaal met plezier. Er wordt gezegd dat de belegering van de gracht 15 dagen duurde. En volgens een overlevering duurde het 20 dagen. Er wordt ook gezegd dat het ongeveer een maand duurde. 9 mensen kwamen om het leven tijdens de slag van de gracht. Sa'ad bin Mu'adh is één van hen. Hij raakte tijdens deze strijd gewond en overleed enkele dagen later. De anderen zijn Anas bin Aus, Abdullah bin Sahal, Tufail bin Nu'man, Thalba bin Ghanama bin Adi, Ka'b bin Zaid, Qais bin Zaid bin Amir, Abdullah bin Abi Khalid en Abu Sinan bin Safi bin Sakhr. 2 andere metgezellen die al genoemd zijn, werden voor deze gebeurtenis gemarteld. Ze gingen op pad om nieuws te krijgen over het leger van Abu Sufyan en werden daar gemarteld. In totaal zijn er 11 personen de marteldood gestorven. Deze 2 waren Sulayd en Sufyan bin Auf Aslami. 3 afgodendienaars werden gedood. Amr bin Abdewud, Nawfal bin Abdullah bin Mughira en Uthman bin Munabbih. Op de dag van de slag van de gracht, dat wil zeggen op de dag dat de ongelovigen een woeste aanval lanceerden en de moslims een stortvloed aan pijlen afschoten als reactie op hun aanval met pijlen, werd hij ook geraakt door een pijl en stierf aan de wond nadat hij naar Mekka was teruggekeerd. De uitkomst van de slag van de gracht was wonderbaarlijk, zoals we in de geschiedenis hebben gezien. In verband hiermee heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib geschreven: dus na een belegering van ongeveer 20 dagen verliet het leger van de ongelovigen Medina zonder succes en overwinning. En de Banu Qurayza, die ook waren gekomen om hen te helpen, trokken zich terug in hun fort. In deze oorlog hebben de moslims geen groot verlies aan mensenlevens geleden. Slechts 5 of 6 mannen werden gemarteld. Sa'ad bin Mu'adh, die de opperhoofd was van de Aus-stam,
liep zo'n ernstige wond op dat hij uiteindelijk niet meer kon herstellen. Dit was een verlies voor de moslims dat niet gecompenseerd kon worden. Slechts 3 mannen uit het leger van de ongelovigen werden gedood. In deze strijd kregen de Quraysh echter zo'n klap dat ze daarna nooit de moed konden opbrengen om een grote groep te verzamelen en dan weer op deze manier op pad te gaan of Medina aan te vallen. De profetie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd tot in de puntjes vervuld. Nadat het leger van de ongelovigen was vertrokken, gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de metgezellen ook de opdracht om terug te keren. En de moslims verlieten het slagveld om Medina binnen te gaan. De slag van de gracht of confederaties, die onverwacht en plotseling ten einde kwam, was een zeer gevaarlijke oorlog. Tot die tijd waren de moslims nog nooit geconfronteerd met een crisis van zo'n omvang en zij werden daarna nooit meer aan zulke verdrukking onderworpen in het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Dit was een hevige beving die het bouwwerk van de islam tot in de grondvesten deed schudden. De gruwelijke taferelen verblindden de ogen van de moslims en hun harten begonnen naar hun keel te reiken en de zwakkeren begonnen te denken dat dit het einde was. De schokken van deze verschrikkelijke beving schudden hen voor ongeveer een maand, min of meer, en duizenden bloeddorstige beesten belegerden hun huizen, dat hun leven bitter maakte. Deze bittere ellende werd verdubbeld door het verraad van de Banu Qurayza. En in het hart van deze hele samenzwering zaten die ondankbare Joden die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam welwillend had toegestaan Medina in vrede en veiligheid te verlaten. Het was te wijten aan de ophitsing van deze Joodse leiders dat alle beroemde stammen van de Arabische woestijn dronken werden van hun vijandigheid jegens de islam en naar Medina kwamen om de moslims uit te roeien. Het is absoluut zeker dat bij deze gelegenheid, als deze wilde beesten de kans hadden gekregen om de stad binnen te komen, geen enkele moslim het zou hebben overleefd. En de eer van geen enkele kuise moslimvrouw zou veilig zijn geweest voor de smerige aanvallen van deze mensen. Het was echter enkel te danken aan de genade van Allah de Verhevene en de kracht van zijn onzichtbare hand, dat deze zwerm sprinkhanen zonder succes en overwinning werden teruggedreven. En de moslims die vol waren van emoties van dankbaarheid en erkentelijkheid, keerden met een gevoel van vrede en voldoening terug naar huis. De dreiging die van de Banu Qurayza uitging, bestond nog steeds, net als voorheen. Deze mensen hadden zich in hun vestingen veiliggesteld met vrede en veiligheid, nadat ze hun verraad op een uiterst gevaarlijke manier hadden getoond. Ze gingen er nu van uit dat niemand hen kwaad kon doen. Maar hoe dan ook, het was noodzakelijk dat er een einde kwam aan hun onheil. Hun aanwezigheid in Medina was voor de moslims niets minder dan een slang in het gras of een vijand die zich schuilhoudt. De ervaring van de Banu Nadir leerde dat of deze slang nu uit zijn huis werd gelaten of erin werd gelaten, het bleek steeds even dodelijk te zijn. Niettemin werd er actie ondernomen tegen de Banu Qurayza, wat bekend staat als de slag van Banu Qurayza, die plaatsvond in Dhul Qa'da in het jaar 5 Hijri, overeenkomend met maart en april 627 na Christus. Ook de heilige Koran vermeldt deze gebeurtenis. Allah de Almachtige zegt:
أرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قدير. En hij deed de mensen van het boek die hen, de vijand, hielpen uit hun vestingen komen en vervulde hun hart met ontzetting. उनके दिलों में रोब डाल दिया. Gij doodet sommigen en gij naamt anderen gevangen. En hij deed u hun land, huizen en hun rijkdommen erven, en ook een land waarop gij nog nooit een voet had gezet. और ऐसी ज़मीन का भी जिसे तुमने उस वक्त तक कदमों तले Allah heeft macht over alle dingen. हर चीज़ पर जिसे वो चाहे दायमी कुदरत रखता है. Kort gezegd was de Banu Qurayza een Joodse stam, een afstammeling van Qurayza, die zich in een sterk fort nabij Medina vestigde. कुरैज़ा की औलाद थी जो मदीना के करीब चंद मील के फासले पर एक मजबूत किले में उतरी थी. Daarom werd ze bekend als Banu Qurayza. कुरैज़ा और नज़ीर दो भाई थे. Qurayza en Nadir waren twee broers van de nakomelingen van de profeet Aaron alayhi salam. औलाद बनु कुरैज़ा कहलाई. De afstammelingen van de eerste werden bekend als Banu Qurayza en de afstammelingen van de andere als Banu Nadir, zoals in eerdere preken en in de details van de slag van de gracht werd vermeld. De Banu Qurayza verraadden de moslims tijdens de strijd door de Quraysh te helpen. ऐन जंग के दौरान ऐद शिकनी करते हुए मुसलमानों के खिलाफ कुरैश की मदद की थी. Maakt. जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Nadat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam terugkeerde van de slag van de gracht, legden hij en zijn metgezellen hun wapens neer en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging het huis van Hazrat Aisha binnen. Hij vroeg om water om zijn hoofd te wassen. सुर्द होने लगे. Volgens een overlevering baadde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, deed parfum op en verrichtte het zohorgebed. Hazrat Aisha radiyallahu anha vertelt: फरमाती हैं terwijl wij in het huis waren, begroette iemand ons met vrede. Op zijn oproep ging de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam snel naar hem toe. En ik zag door de deuropening dat het Dihya Kalbi was, die zijn gezicht afstofte en een tulband droeg. देहा कलबी थे. वो अपने चेहरे से गुबार झाड़ रहे थे और उन्होंने मामा बांधा. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam leunde tegen zijn rijdier terwijl ze met elkaar spraken. De man zei: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, u heeft de wapens neergelegd, maar bij God wij niet. Volgens een andere overlevering waren zijn woorden: sinds we de vijand onder ogen kwamen, hebben de engelen hun wapens niet neergelegd. We keren terug nadat we onze vijanden hebben achtervolgd. Sommigen zeiden dat de engelen hun wapens nog niet hadden neergelegd. We hebben de vijand achtervolgd totdat wij Hamra al-Asad bereikten en Allah de Almachtige hen versloeg. Kom nu deze kant op. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: waar? Hij wees naar de Banu Qurayza. उतर यानी बनु कुरैज़ा की तरफ. Hazrat Aisha vertelt verder: ik kwam weer binnen en toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook terugkwam, vroeg ik hem: wie was de man met wie je sprak, o profeet van Allah sallallahu alaihi wasallam? Heb je hem gezien? Vroeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ik antwoordde bevestigend, waarop de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: leek hij op iemand die je kent? Ik antwoordde: hij leek op Dihya Kalbi. Maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: het was Gabriel. Dit verduidelijkt de uitspraak die hij deed over de engelen die hun wapens niet hebben neergelegd. Het was Gabriel die hem vertelde dat hij naar de Banu Qurayza moest gaan. Dus de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam liet een aankondiging doen dat iedereen naar de Banu Qurayza moet oprukken en dat het Asrgebed daar zou worden verricht. Toen zij de aankondiging hoorden, gingen de metgezellen onmiddellijk op weg. Hier zien we de standaard van gehoorzaamheid en toewijding van de metgezellen. Tijdens hun reis werd het tijd voor het Asrgebed en het was mogelijk dat de tijd voor het gebed voorbij zou zijn voordat ze het konden verrichten. Uit angst om de tijd voor gebed te missen, verrichten sommige metgezellen toen het Asrgebed. Volgens Fathul Bari, het commentaar van Sahih al-Bukhari, merkten sommige metgezellen op dat, omdat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de opdracht gaf om het Asrgebed te verrichten, bij het bereiken van de Banu Qurayza, zij hun gebeden zouden verrichten in overeenstemming met die instructie. Zelfs als de tijd voor gebed voorbij zou gaan,
Volgens overleveringen kwamen ze op hun bestemming aan toen de zon al onder was en bij aankomst verrichtten zij het Isrgebed. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had geen bezwaar tegen beide groepen metgezellen, noch degenen die het gebed hadden verricht, uit angst dat de tijd voor gebed zou verstrijken, noch degenen die het gebed bij de Banu Qurayza hebben verricht, nadat de zon was ondergegaan. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam riep Hazrat Ali en verleende hem de zwarte vlag van het leger, bekend als Uqab. Deze verslagen zijn genoemd in Sahih al-Bukhari en andere historische literatuur. Er zijn nog wat meer details. Ten eerste stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ali met wat troepen als koplopers van het leger en daarna liep hij zelf achter hen aan. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib schrijft het volgende over deze verslagen. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vrij werd van de slag van de gracht en terugkeerde naar de stad, had hij nauwelijks zijn wapens afgedaan en zich gewassen, toen hij door goddelijke aanwijzing werd ingelicht, dat totdat er een uitspraak was gedaan met betrekking tot het verraad en de rebellie van de Banu Qurayza, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn wapens niet zou hadden moeten neerleggen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd toen geïnformeerd dat hij onmiddellijk naar de Banu Qurayza zou moeten marcheren. Hierop heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een algemene aankondiging gedaan aan de metgezellen, bevelend dat iedereen op pad moet gaan richting de forten van de Banu Qurayza en dat het Asr-gebed daar zou worden verricht. Bovendien stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ali met een detachement metgezellen voor het leger uit. Dit is ook eerder vermeld met betrekking tot Hazrat Aisha. Het was in ieder geval een visioen, zoals Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib ook schreef. En het kan zijn dat Hazrat Aisha deze gebeurtenis ook in een visioen heeft meegemaakt. En dit komt ook voor. De expeditie naar Banu Qurayza wordt als volgt vermeld. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam benoemde Hazrat ibn Maktoum als leider van Medina en vertrok op woensdag naar de Banu Qurayza, terwijl er nog 7 dagen over waren in de maand Dhul Qa'da. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam droeg wapens en een harnas, zette een helm op en nam een speer in zijn hand. Hij hing een schild om zijn nek en besteeg zijn paard, dat Luhayf heette. De moslims hadden 36 paarden en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrok samen met zijn metgezellen. Ibn Sa'd zegt dat er 3000 mensen bij hem waren. Zoals eerder vermeld, had Hazrat Ali de Banu Qurayza al bereikt, samen met een groep Muhajirin en Ansar. Hazrat Abu Qatada zegt, we kwamen aan bij Banu Qurayza en Hazrat Ali plantte de vlag voor het fort. Toen ze ons zagen, waren ze ervan overtuigd dat er een strijd zou plaatsvinden. Toen sloten ze zichzelf op in hun forten en begonnen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn nobele vrouwen te vervloeken. Hazrat Abu Qatada vertelt, wij bleven stil en reageerden niet op hun vloeken en zeiden dat nu alleen het zwaard nog kan beslissen tussen jou en ons. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereikte ook de Banu Qurayza en vestigde zich op een plaats genaamd Bere'unna, nabij de berg, grenzend aan de Banu Qurayza. Het wordt ook wel Bere'anna genoemd en het is een van de bronnen van Banu Qurayza. Het gedetailleerde verslag hierover in het leven en karakter van het zegel der profeten door Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib luidt als volgt. Toen Hazrat Ali daar aankwam, in plaats van berouw te tonen en vergeving en genade te zoeken voor hun verraad en rebellie, beledigden de Banu Qurayza, waaronder Huyay bin Akhtab, stamhoofd van de Banu Nadir was, die de voornaamste initiatiefnemer van deze opstand was en zich bij hen had gevoegd overeenkomstig zijn belofte. Ze beledigden openlijk de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Bovendien, op een zeer schaamteloze en goddeloze manier, gebruikten ze ook zeer walgelijke taal tegen de Azwaj Mutahharat, de nobele vrouwen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Kort nadat Hazrat Ali en zijn contingent waren vertrokken, deed de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn wapens om en verliet ook Medina. In die tijd zat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te paard, vergezeld door een grote groep metgezellen. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de forten van de Banu Qurayza naderde, vond hij Hazrat Ali, die op hem wachtte. Hazrat Ali was teruggekeerd tot een afstand van de forten en zei tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam,
Ik geloof dat het niet nodig is dat u persoonlijk verder gaat. Als God het wil, zullen wij toereikend zijn. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam begreep het en zei: hebben de Banu Qurayza kwaadaardige taal tegen mij gebruikt? Hij zag dat Hazrat Ali hem tegenhield en ging ervan uit dat ze grove taal gebruikten. Ja, o boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, antwoordde Hazrat Ali. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: maakt niet uit. Mozes werd onderworpen aan nog grotere pijnen vanwege deze mensen. Daarom marcheerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voorwaarts en zodra hij een bron van de Banu Qurayza bereikte, zette hij kamp op. Volgens een overlevering zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen Hazrat Ali dat er niets is om je zorgen over te maken. Ze hebben niet de moed om mij in mijn bijzijn te beledigen. Daarna liep hij met grote kalmte en waardigheid verder. Er wordt ook melding gemaakt van het voedsel dat de moslims tijdens deze strijd aten. Alle metgezellen verzamelden rond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen de tijd van het Isha-gebed en Hazrat Sa'd bin Ubada stuurde een kameel beladen met dadels voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de moslims. Op die dag zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: wat zijn dadels toch een heerlijk voedsel. Verdere details over de belegering van de Banu Qurayza door de moslims zijn als volgt. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam trad op tijdens de Suhoor en plaatste het boogschutterscontingent in de voorhoede. Zij omsingelden de forten van de Joden, regenden pijlen op hen en gooiden stenen. En ook de Joden schoten vanaf hun forten pijlen af, tot in de avond. Daarna overnachten ze in de buurt van de forten en de moslims bleven de Joden om beurten aanvallen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef de moslims bevelen om door te gaan met het schieten van pijlen. In de mate dat de Joden er zeker van werden dat ze vernietigd zouden worden en ophielden met het schieten van pijlen op de moslims, zeggende: spaar ons en laten we onderhandelen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was het daarmee eens. Ze stuurden Nabash bin Qais naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij vroeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om hen toe te staan te vertrekken, net als de Banu Nadir mochten vertrekken. En dat hij, dat wil zeggen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, hun rijkdom en wapens kon nemen en hun leven zou sparen. Ze zouden de stad verlaten met hun vrouwen en kinderen. Dit was het aanbod van de Joden. Ze zeiden: wij zullen alleen meenemen wat onze ene kameel kan dragen. Maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam weigerde. Toen zei Nabash: wij hebben de rijkdom die onze kamelen kunnen dragen niet nodig. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam weigerde nog steeds en zei dat ze zich aan zijn oordeel moesten overgeven. Maar hij weigerde zich over te geven aan de beslissing van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en keerde terug naar zijn volk. Hierna pleegden de leiders van de Banu Qurayza onderling overleg. Toen Nabash naar zijn volk kwam en hen over deze omstandigheden informeerde en de belegering voortduurde, sprak de leider van de Banu Qurayza, Ka'b bin Asad, het volk van zijn natie toe en zei: bij Allah, je staat voor een beproeving die je met eigen ogen aanschouwt. Ik zal u 3 opties voorleggen. Accepteer degene die het liefst hebt. Ze vroegen: welke zijn het? Ka'b bin Asad zei dat wij de gehoorzaamheid van Mohammed sallallahu alaihi wasallam moeten aanvaarden en geloven dat hij waarachtig is. Want ik zweer bij Allah, je weet heel goed dat hij als profeet is gezonden. En dit is dezelfde persoon die jij in jouw geschriften vermeld vindt. En omdat wij hem zullen accepteren, zullen jouw leven, rijkdom en vrouwen beschermd worden. Bij God, je weet dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam een profeet is. En het enige dat ons ervan weerhield zich bij hem aan te sluiten, is dat hij van de Arabieren is en niet van de Bani Israël. Dus waar hij ook is, Allah zelf heeft hem tot een profeet gemaakt. Wat hij ook is, God heeft hem als zodanig geschapen. Dit is overduidelijk. Hij zei: ik wilde het verdrag niet eens breken, maar deze moeilijkheid en beproeving is tot stand gekomen dankzij Huyay bin Akhtab. Hij zat vlakbij.
Toen zei Kaab, herinner je je nog wat Ibn Jawas, een oude Joodse geleerde, tegen je zei toen hij bij jou kwam? Hij zei, ik heb het land van wijn, azijn en dadels, namelijk Jeruzalem, verlaten en ben gekomen in het land van water, dadels en gerst. Mensen vroegen zich af hoe dat kwam. Kaab bin Asad zei dat de oudste zei, een profeet zal zich in dit land manifesteren. En als ik dan nog leef, zal ik hem volgen en hem helpen. En als hij na mij komt, pas dan op dat niemand jou over hem misleidt. Wat betekent dat ze hem niet moeten afwijzen, maar moeten accepteren. Volg hem, help hem en word zijn vrienden. Ik heb in beide geschriften geloofd, degene die ervoor kwam en degene die erna kwam. Wat betekent dat hij ook geloofde in het boek dat aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd geopenbaard. Breng hem mijn groeten over en zeg hem dat ik zijn waarheid heb bevestigd. Toen zei Kaab, kom, laten we hem, namelijk Mohammed sallallahu alaihi wasallam, volgen en getuigen van zijn waarachtigheid. Toen de mensen van de Banu Qurayza dit hoorden, zeiden ze, we zullen het decreet van de Torah, het boek van Mozes, nooit verlaten en wij zullen het nooit voor een andere tekst inruilen. Kaab zei, als je niet accepteert wat ik zeg, dan is de tweede optie dat we onze kinderen en vrouwen moeten doden, onze zwaarden hanteren en Mohammed sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen aanvallen. Er zou niets zijn dat ons tegenhoudt totdat wij winnen of totdat Mohammed sallallahu alaihi wasallam zegeviert. Als we gedood worden, dan zullen alleen wij sterven. We zouden ons geen zorgen hoeven te maken over ons nageslacht. Als we overwinnen, dan zweer ik bij mijn leven. Dan kunnen we nog meer nakomelingen en vrouwen krijgen. De mensen zeiden, zullen we de onschuldigen doden? Wat voor vreugde zou er in het leven zijn zonder hen? Toen zei Kaab, als je dit ook niet accepteert, dan is het vanavond zaterdag, de Sabbat. En het is waarschijnlijk dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen vanavond niets van ons verwachten. Dus val ze aan. Misschien kunnen we Mohammed sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen misleiden. Ze zeiden, hoe kunnen wij onze Sabbat verpesten door iets te doen wat niemand voor ons heeft gedaan, behalve degene waarvan je kennis hebt. En het is jou niet ontgaan hoe hij werd vernederd. Alle drie de voorstellen van Kaab werden dus afgewezen. Na Kaab zei een andere Joodse man, Amr bin Sauda, O Joodse mensen, jullie hebben een pact gesloten met Mohammed sallallahu alaihi wasallam en je hebt de afspraak die tussen jullie was gemaakt verbroken. Ik maakte geen deel uit van dit verdrag en ik sta ook niet aan jouw zijde in jouw bedrog. Als je weigert zijn religie te accepteren, blijf dan tenminste standvastig in het Jodendom. Als je hem gaat afwijzen, blijf dan tenminste vastberaden vasthouden aan de Joodse leringen en geef hun de jizya. Bij God, ik weet niet of hij dit zal accepteren of niet. Ze zeiden, we zullen de Arabieren geen enkel respect tonen, alleen om ons eigen leven te redden. Dit zal nooit gebeuren. Wij zullen dit niet aanbieden. Wij zouden liever sterven. Amr zei, ik distantieer mij van jou. Diezelfde nacht verliet hij het fort. Hij passeerde de bewakers van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die onder leiding stonden van Hazrat Muhammad bin Maslama. Hij vroeg, wie gaat daar? Hij antwoordde, Amr bin Sauda. Hazrat Muhammad bin Maslama zei, je mag passeren, en zei, O Allah, ontneem mij niet de deugd om de fouten van de edelen te bedekken. Toen liet hij hem passeren en hij ging naar de moskee van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, waar hij bleef tot de ochtend, waarna hij vertrok. Waar hij precies heen ging, kon niet worden vastgesteld. Toen dit aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd verteld, zei hij is iemand die Allah heeft gered vanwege zijn loyaliteit. Op dezelfde manier, na beïnvloed te worden door de woorden van Kaab, verlieten die nacht nog eens 3 personen het fort en sloten zich aan bij de islam om hun leven, families en rijkdom te redden.
Er wordt melding gemaakt van een incident met Hazrat Abu Lubaba. Er wordt vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de druk op de forten verhoogde toen de belegering te verstikkend werd. Stuurden ze een bericht naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op de avond van de Sabbat, verzoekend dat Hazrat Abu Lubaba bin Abdul Mundhir naar hen toegestuurd moet worden, zodat zij met hem over hun situatie kunnen overleggen. Hij was een gerespecteerd lid van de Aus, een bondgenootstam van de Banu Qurayza. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde hem. Toen zij Hazrat Abu Lubaba zagen, begonnen de mannen naar hem toe te gaan en de vrouwen en kinderen begonnen voor hem te huilen. Het hart van Hazrat Abu Lubaba werd zachter voor hen en dat was hun plan. Ka'b bin Asad zei: O Abu Lubaba, wij hebben alleen jou uitgekozen. Voorzeker, Mohammed sallallahu alaihi wasallam is niet bereid om iets anders te accepteren dan zijn eigen beslissing. Denk je dat wij zijn beslissing moeten accepteren? Hazrat Abu Lubaba antwoordde: ja. En hij maakte een dodelijk gebaar met zijn hand over zijn nek. Hij bewoog zo over zijn nek. Hazrat Abu Lubaba zegt: bij Allah, ik stond nog steeds op dezelfde plaats toen ik voelde dat ik Allah en zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam had verraden. Ik schaamde me voor dit gebaar en reciteerde: Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Toen ik het fort verliet, was mijn baard nat van de tranen. Mensen hadden op mijn terugkeer gewacht, maar ik nam een ander pad achter het fort en ging naar de moskee. Ik heb vermeden om naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te gaan. Ik bond mezelf vast aan een pilaar, als straf. Ik zei dat ik daar niet weg zou gaan totdat ik zou sterven, of totdat Allah mijn berouw voor wat ik heb gedaan zou accepteren. Ik heb aan Allah de Almachtige gezworen dat ik nooit voet op het land van de Banu Qurayza zou zetten, noch zou ik naar die woning kijken waar ik Allah en zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam heb verraden. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hoorde dat ik was vertrokken en over wat ik had gedaan, zei hij: laat hem alleen, totdat Allah de Almachtige een beslissing over hem neemt. Als hij naar mij toe was gekomen, zou ik om vergeving hebben gebeden. Aangezien hij niet naar mij toe is gekomen en is weggegaan, laat hem dan alleen. Hazrat Abu Lubaba zegt: ik was in grote angst. Ik heb vele nachten niets gegeten of gedronken. Ik bleef zeggen dat ik in die staat zou blijven, totdat ik stierf of totdat Allah mijn berouw accepteerde. Ik zou de droom die ik had gezien toen we de Banu Qurayza belegerden herinneren. Ik zag dat ik in een stinkende, donkere modder was. En ik kon er niet meer uitkomen. Ik stond op het punt te sterven vanwege de vieze geur. Toen zag ik een beek en ik zag dat ik erin baadde totdat ik schoon was. En toen rook ik van een aangename geur. Ik heb Hazrat Abu Bakr gevraagd naar de interpretatie van deze droom. En hij zei: je zult jezelf in een situatie bevinden die je verdriet zal bezorgen. Maar dan zal je ervan worden gered. Toen ik vastgebonden was, zou ik de woorden van Hazrat Abu Bakr in gedachten houden. En hopen dat Allah iets zou onthullen over de aanvaarding van mijn berouw. Hij zegt: ik bleef in die staat, totdat ik zo zwak was dat ik niets meer kon horen. Hij was vastgebonden aan een pilaar. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zou mij zien. Ibn Hisham zegt dat hij 6 nachten vastgebonden bleef. Uiteindelijk openbaarde Allah de Almachtige het volgende vers. En er zijn anderen die hun fouten hebben erkend. Zij vermengden een goed werk met een slecht werk. Het kan zijn dat Allah zich met barmhartigheid tot hen wendt. Voorwaar, Allah is meest vergevensgezind, meest genadevol. Met betrekking tot het berouw van Hazrat Abu Lubaba werd een vers uit de Koran aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam geopenbaard tijdens de Sihri, terwijl hij in het huis van Salama was. Hazrat Salama vertelt: ik zag de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam glimlachen tijdens de Sihri. Ik vroeg: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, mogen Allah u altijd laten glimlachen. Wat deed u lachen? Hij antwoordde: er is goed nieuws voor Abu Lubaba. Ik vroeg toen:
O boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, zal ik hem het goede nieuws vertellen? Hij antwoordde, waarom niet? Breng hem het goede nieuws. Toen stond ze bij de deur van haar kamer en riep, O Abu Lubaba, wees blij, want Allah de Almachtige heeft uw berouw aanvaard. Toen gingen de mensen hem losmaken. Hazrat Abu Lubaba verklaarde, nee, alleen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zal mij losmaken. Hij zei, ik ben vastgebonden en als iemand mij wil losmaken, zal het de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar het Fajr-gebed ging, maakte hij hem los met zijn gezegende handen. Hazrat Abu Lubaba zei, O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, mijn berouw zal zijn dat ik al die huizen van mijn volk zal verlaten, waarin ik een zonde heb begaan, en ik zal al mijn rijkdom geven in aalmoezen op de weg van Allah en zijn boodschapper, sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, zei, O Abu Lubaba, een derde is voldoende voor jou. Hoe dan ook, het is duidelijk dat de details van dit incident met betrekking tot Hazrat Abu Lubaba niet worden gevonden in de Sahih Sittah. Het is mogelijk dat Hazrat Abu Lubaba's indicatie van het doden van de mensen slechts het resultaat was van zijn eigen denken, maar het wordt toch in de geschiedenis vermeld. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft ook de details van dit incident genoemd. Hij schrijft, toen de Banu Qurayza uiteindelijk de belegering moe werden, bedachten ze een plan. Hun idee was om een moslim uit te nodigen naar hun forten die relaties met hen onderhield en gemakkelijk werd beïnvloed door zijn eenvoud, zodat ze konden proberen vast te stellen wat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in gedachten had met betrekking tot hen. En dus in het licht hiervan zou hij een plan van aanpak voor de toekomst kunnen voorstellen. Daarom stuurden ze een afgezant naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met het verzoek dat Abu Lubaba bin Mundhir Ansari naar hun bolwerk wordt gestuurd, zodat ze hem kunnen raadplegen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft Abu Lubaba toegestaan. En hij ging naar hun fort. De leiders van de Banu Qurayza hadden gepland dat zodra Abu Lubaba het fort binnenkwam, in een poging om de pijn volledig te doordringen van hun ellende en hun nood op zijn hart, zouden alle Joodse vrouwen en kinderen hem omringen en beginnen te wenen en te jammeren. Zo viel Abu Lubaba in deze val, en zodra hij hun vesting binnenkwam, begon hij medelijden te krijgen met hun zogenaamde kwelling. Toen vroeg de Banu Qurayza, O Abu Lubaba, onze staat ligt voor u. Zullen we uit onze forten stappen en ons lot aan Mohammed sallallahu alaihi wasallam overlaten? Abu Lubaba antwoordde spontaan bevestigend, maar tegelijkertijd streek hij met zijn hand over zijn keel, wat aangeeft dat ze ter dood veroordeeld zouden worden. Dit was absoluut onjuist. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft niet eens in het minst een dergelijke intentie gesuggereerd, maar beïnvloed door hun demonstratie van ellende, begonnen de gedachten van Abu Lubaba zo emotioneel te stromen in de richting van pijn en lijden, dat zijn ideeën niet tekortschoten aan de dood. Deze valse sympathie van Abu Lubaba, waardoor hij later zelf ook berouw voelde en in dit spijt zichzelf vastbond aan een pilaar in de moskee, totdat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem vergaf en hem met zijn eigen hand losmaakte. Deze valse sympathie werd de bron van de ondergang van de Banu Qurayza. Ze bleven koppig volhouden dat ze hun forten niet zouden verlaten en zichzelf overgeven om door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te worden geoordeeld. Hoe dan ook, de details hiervan zullen inshallah worden voortgezet. De Ahmadis in Pakistan zouden ook voor zichzelf moeten bidden. Tegenwoordig worden er pogingen gedaan om hun omstandigheden in het land zo zwaar mogelijk te maken. Ze zouden meer dan ooit tevoren moeten streven om het welbehagen van Allah de Almachtige te verkrijgen. Want zoals ik al zei, hun omstandigheden worden steeds slechter. Mogen Allah de Almachtige zijn zegeningen en genade schenken. Zo moeten de Ahmadis van Pakistaanse afkomst die over de hele wereld leven, vooral voor hun Pakistaanse broeders bidden. Mogen Allah de Almachtige hen verlossing schenken van deze moeilijkheden. Bid ook voor de Ahmadis van Bangladesh. Ze moeten ook voor zichzelf bidden. Mogen Allah de Almachtige hen beschermen tegen alle kwaad. Ook de Ahmadis daar kampen met grote problemen. Bid voor de Ahmadis in Algerije. Mogen Allah de Almachtige hen beschermen tegen alle kwaad. Ook zij worden geconfronteerd met sancties en gevangenisstraffen. Mogen Allah de Almachtige hen sterk in het geloof houden. Ook de Ahmadis in Sudan kampen met moeilijke omstandigheden vanwege de oorlog daar. Bid ook voor hen.
Overal worden degenen die de islamitische geloofsbelijdenis belijden, geconfronteerd met moeilijkheden door toedoen van anderen die ook de islamitische geloofsovertuiging aanhangen. Dit is de reden waarom degenen die tegen de islam zijn, zo brutaal proberen om moslims kwaad te doen. Jullie moeten veel bidden. Allah de Almachtige kan de Israëlische regering, de Amerikaanse regering en andere grootmachten tegenhouden. Hij bezit alle macht. Om dit te laten gebeuren, is het echter noodzakelijk dat moslims ook handelen op een manier die het genoegen van Allah de Almachtige bereikt. En zij zullen een voorbeeld moeten zijn van hoe zij als broeders kunnen samenleven. Er zal een einde moeten komen aan de onderlinge geschillen. Toch zien we dit nergens gebeuren. Het is alleen wanneer dit zal gebeuren dat Gods beloften van hulp zullen worden vervuld. Zonder dit kunnen ze niet vervuld worden. Moslims zullen gelovigen moeten worden. Mogen Allah de Almachtige ons en alle moslims in staat stellen dit te doen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر